Yo, dames en heren, super tof dat jullie kijken bij deze nieuwe video. Jullie hebben het al aan de thumbnail en aan de titel gezien. Vandaag open ik mijn magische kist en we gaan helemaal pushen naar Arena. Ik doe naar Divisie 1. Ja, jullie zien hem met helemaal niet op 6%. Dus dan pak ik even de oorbladen erbij. Dat moet ook wel eens gebeuren. Zo. Zo. Dus we gaan naar Clash Royale. Dun, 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 dun. Zo. Als we het met dit gewoon moeten doen. Ja. Het doet een beetje lang met laden. Maar. Magische kist van Arena 11. Ja, dit is al een beetje troep, want vanmorgen heb ik 3800 aangetikt. Vanmiddag nog 3900. Ja, ik probeer het een beetje te pushen, maar soms heb je een dipje, soms heb je een downje. Dus een downje wil ook gewoon dat je omhoog gaat. De magische kist van 8 epische kaarten en 16 zeldzame. Tja. Oké. We openen hem. In 3. 2, 1. 1312 goud. U kan een legendary zitten. 21 koninklijke reus. 4 vliegmachine. Nee, zeg dat het niet waar is. Ja, legendary. Oh, het is een legendary. Ik wist het gelijk al op het begin. Een legendary in deze magische kist. Oké. Zet maar nu beneden in de reacties van wat jullie denken van wat het is. En niet gaan spoilen. Even wachten. Wat zijn we bezig? 1250. Oké. Deze legendarische kaart in deze magische kist. In 3, 2, 1. Zeg alsjeblieft de koninklijke spook. De lok! Kan ik hem ook weten? Ja, ik kan hem ook weten! De lok. Hier gebruik ik super vaak. Dit is de beste magische kist ooit. Kijk hier, Horkweider gebruik ik, Prins gebruik ik, Koninklijke Reus gebruik ik soms, Minibekken gebruik ik af en toe eens, behalve vliegmachine. Maar dan maakt het uit, dit is gewoon een geslaagde kist met een legendary voor mijn 25 gems. Kijk, er staat Lork ergens hier. Oh! Nou, dat is niet fijn. Ja, dat is echt niet fijn. Ik al mijn coins heb gespeeld. Ja, dat gaat wel een keer. Dus, ik ben weer terug. Maar, kijk hier deze. Zo. 55 voor een bliksemkist. Arena 12. Oeh, de 50. Ja, over deze uitbinding ben ik nog aan het twijfelen. Maar deze uitbreiding ga ik sowieso niet kopen, is veel te duur. Het duurt dus zo lang voordat ik mijn geld terugkrijg. Maar jullie zien binnenkort dat ik mijn lore ga upgraden naar level 10. Ja, ik ben nog een beetje gewend om naar level 2 te gaan, maar...
Ik wou Minion Horde vragen. En dan gaan we nu zeg maar een potje ladder en dan zie ik het als we een beetje hebben gevonden. Oké, we hebben een beetje gevonden. Zet hier even reuskelet neer. Zetten we hier de bul neer. Oké, ze doen net iets voor.